Ja, ik weet niet. Nou ja, omdat ik me altijd wel wat focus op ogen, maar hij had iets droevigs. Dat had hij dan wel in de ogen. Dat is ook een beetje door die hang, dat hangt hier een beetje bij hem. Dan krijgt hij iets droevigs. Zo van, nou ja, god, waar ben ik aan begonnen? Zoiets. Zond maart hiende de kunstenaar de tijd om haar eigen beste versie van een stageportret te maken. Een vakjury bepaalt mooi het Friese publiek waar het wint. Ja, hij had een bepaalde uitdrukking in zijn gezicht en dat vind ik heel mooi, de manier waarop hij shot. Wij wisten natuurlijk dat Willem koning ging worden en we dachten dat is een heel mooi moment om ook figuratieve kunst even weer opnieuw onder de aandacht te brengen in Noord-Nederland. En we hebben zelf hele mooie kunstenaars in onze stal en we hebben het gewoon gevraagd. Vinden jullie het leuk als wij een verkiezing gaan organiseren waarbij jullie, als je portretschilder bent, ook een portret maakt van Willem-Alexander en eventueel samen met zijn vrouw Maxima. Kunstenaars mochten zelfs bepalen hoe het koninklijke stageportret eruit kwam te zien. Toch kiezen de meeste kunstenaars voor een traditionele aanpak. Ik vond het dan leuk om de vlaggen erachter te doen. De Friese vlag natuurlijk ook. De provincievlag heb ik onderaan gedaan. En je ziet dan met al die vlaggen en de kleuren die zij aan hebben dat je een hele eenvoudige kleurstelling krijgt in blauw, wit, rood. En dat is natuurlijk ook heel Nederlands en dat hoort ook echt wel bij een statieportret, vind ik. Maar ik vind het juist wel mooi om sowieso met portretten, om iemand frontaal confronteren tussen twee haakjes te schilderen. Zodat de ogen goed zichtbaar binnen. Wat vies van de concurrentie? Ja, nou ja, jeetje mina. Ja, concurrentie, ja. Die is sterk. Ja. Een eigen favoriet kiezen kan nog rond 20 september op de website sovier.nl of in de galerie zelfs.